Ja, het ontstaan van Kwestie van Smaak, dat is alweer een tijdje geleden. In 2010 heb ik bedacht om in mijn eigen wijk een speciaal zaak te starten. Gespecialiseerd in wijnen, whiskies en beleving. Het is wel lekker als je over een whisky profiteert in je mond, dan gaat het wel zo. Wat ik daarmee bedoelde was dat je klanten kan laten ervaren in de winkel waar ze interesse in hebben, wat ze eventueel willen kopen. Dus hoe langer je van hoe concentreerder je eigenlijk wordt. Die hebben dat helemaal niet. Dus ik wou een soort proeflokaal slash slijterij starten. Dat idee ben ik aan de slag gegaan, heb ik een ondernemersplan geschreven. En ook op zoek gegaan naar een project bij mij, het liefst in de wijk, het liefst in mijn eigen stad, in Utrecht. En toen kwam het toeval in de Stadskrant, in een huis-aan-huiskrantje, stond een heel klein berichtje dat een startende organisatie, Jebber, voornemens was om in Rotsoort een nieuw project te starten. Een combinatie van wonen, werken, horeca en ook winkels. En toen ben ik in contact gekomen met de directrice Monique van Loon. En met haar ben ik sindsdien opgetrokken en hebben we dit concept verder uitgedacht. Wat daarnaast ons een goed idee leek was om in eerste instantie een testfase te starten. Een soort conceptwinkel om te kijken wat werkt wel, wat werkt niet. Bij de start van de winkel was het nog iets breder. Al snel bleek dat de klanten die we binnenkregen met name op zoek waren naar de specialiteiten, de verrassingen. Ja, of eventueel nog de associaties nemen, 5 nemen. 2, eentje niet. En daar zijn we eigenlijk op verder gegaan. Daar hebben we ook onze partners op uitgezocht, de importeurs waar we mee samenwerken. En dat is eigenlijk uitgegroeid tot de winkel die we nu hebben. Onze ambitie was bij het concept Belevingswinkel om ook proeverijen te organiseren, masterclasses, proeverijen op het gebied van wijn, whisky en gin en tonic. We dachten, we pakken het groots aan, we gaan 1 keer per maand gewoon proeverijen op inschrijving organiseren. En dan hopen dat het vol komt. In het begin was dat wat lastiger, maar al heel snel bleek dat er veel meer vraag was dan dat wij konden aanbieden. En toen zijn we steeds meer proeverijen gaan organiseren. Met als uiteindelijk resultaat dat we nu inmiddels ruim 4 jaar later gemiddeld 2 keer per week een proeverij organiseren hier in de winkel. En dat is heel erg succesvol. Het is heel erg leuk om te doen. Nou, in onze eerste locatie, noem het maar even de geschakelde container, kwamen we al redelijk snel achter, mede door het succes, dat we te weinig ruimte hadden. En daarom heb ik mijn collega's redelijk gek gemaakt met dat er weer een pallet wijn binnenkwam en dat we moesten gaan puzzelen als Lego-architecten hoe we het dan weer in de winkel moesten krijgen. Het mooiste was altijd op de vrijdag, dan kregen we vaak 1 of 2 pallets wijn binnen en nog een half palletje gedestilleerd. Dus dan moesten we dat verwerken in de winkel en dan hadden we om 8 uur 's avonds een proeverij.
En daar moest ook weer de hele winkel voor verbouwd worden. Dus je was eigenlijk constant bezig met het verzetten en het zoeken naar ruimte in een ruimte die dat niet had. Toch is dat gelukt. Ja, wat ook op een gegeven moment bleek was dat er stof kwam op bepaalde producten, op bepaalde flessen. De winkeldochters noemden ze op een gegeven moment. En dat bleken de producten te zijn die je kan treffen in de reguliere sluiterij. Dus neem de blended whiskies zoals Johnnie Walker of Famous Grouse. Bleek bij ons niet te lopen. En die hebben we op een gegeven moment eruit gewerkt. En zelfs met collega's geruild voor een aantal topwhiskies. Dus dat bleek ook. Maar dat zijn natuurlijk echt luxe problemen. Dat is ook wat we wouden. En zo kom je eigenlijk steeds een stapje verder. En kan je starten in je nieuwe winkel met het concept waar je van tevoren op gehoopt had. En daar plukken we nu de vruchten van. Het toekomstige magazijn waar we nu zijn. Vorige week is de betonvloer gestort. En gisteren is het begin gemaakt voor het magazijn waar we nu in staan. De nieuwe winkel. Zoals je ziet, een mooie ruimte van 5 meter hoog. Wat jullie nu hier zien, dat wordt de toekomstige winkel op de begane grond. Het unieke aan de winkel is dat je hoogte hebt, dus we gaan met meerdere lagen werken. Hierachter zie je een laag, dat is de tussenvloer. Daar komt een tweede winkelgedeelte waar de meer exclusieve flessen wijn en whisky komen te liggen. Daarnaast hebben we nog een verhoging, dat ligt hierboven. Dat is het toekomstige proeflokaal. Ik zie het natuurlijk al helemaal voor me hoe het gaat worden. Daar worden alle proeverijen gegeven. En deze winkel heeft een totale oppervlakte van 150 vierkante meter. En dat is dus inclusief het proeflokaal, het magazijn, de winkel op de begane grond en de winkel op de tussenvloer. En wat heel mooi is, wij komen aan een doorgaande weg. Dat is ook iets wat ik natuurlijk al helemaal voor ogen zie. Nu is het nog één grote puinhoop met veel bouwwerkzaamheden. Maar in de toekomst komt hier een doorgaande route vanaf het nieuwe station Vaartse Rijn, rechts voor onze winkel langs, naar de Watertoren. Dus we zitten aan een doorgaande weg zometeen. En dat zal even wennen worden, maar het zal ons zeker erg goed gaan bevallen. Ja, voor ons zijn onze buren heel erg belangrijk geweest in het verleden en nu en in de toekomst. Op de oude locatie, dat was echt nog een braakliggend terrein, een oud industrieterrein. Daar waar voor een tegelbedrijf, keukenbedrijf had gezeten. Dan begrijp je een beetje de setting. In Utrecht, maar wel in een soort van middle of nowhere.
Dat leek me niet handig om daar helemaal in mijn eentje te gaan zitten. Dat was wel een hele grote uitdaging geweest. Maar ik dacht, het is denk ik slim om niet de hele ruimte te huren, maar een gedeelte daarvan een bevriende horeca-collega te vragen of die daar wou gaan starten. Met een mooi terras direct aan het water, aan de Vaartse Rijn. En dan zou ik daarnaast gaan zitten. Zoveel mogelijk samenwerken. Dus dat wij ook de wijnen en whiskies daar leveren. En dat wij dus hun goed kunnen ondersteunen. En dat hun gasten weer onze winkel bezoeken. En dat onze winkel dat horecaconcept zou bezoeken. En toen heb ik een goede vriend van mij, Serge, zover gekregen dat hij voor zichzelf is begonnen naast me met het concept Klein Berlijn. En toen zijn we met z'n tweetjes op hetzelfde moment gestart en dat bleek enorm goed te werken, die wisselwerking, kruisbestuiving zoals we het zelf noemen. En dat bleek dat we heel veel media-aandacht kregen in het begin. Dus dat we, je hebt natuurlijk een leuk verhaal te vertellen dat je op een gekke plek 2 van dat soort concepten start. Dus we hebben echt in alle mogelijke krantjes gestaan die je maar kan bedenken. Van het wijkkrantje tot het stadsblad en zelfs landelijk in de krant gestaan. En ja, toen ging het heel snel. We begonnen in maart en in de zomer werden we uitgeroepen tot de culturele hotspot van Utrecht. En toen is het heel hard gegaan. Toen trokken we heel veel mensen onze kant op. En doordat we samenwerkten, konden we redelijk snel groeien. En dat hebben we eigenlijk doorgetrokken in die 3,5 jaar. En dan met allebei als doel om uiteindelijk in de nieuwbouw te komen op hetzelfde terrein. Goedemiddag. Een klein verschil met een paar weken geleden. Toen zaten we nog aan deze zijde. Het is nu een kleine bouwput geworden. We zijn nu 30 meter verhuisd, denk ik. Gaan we nu even nameten. Je zou niet denken, maar dit is onze oprijlaan. Hier kan je gewoon met je auto en fiets en wandelend opkomen. We hebben dus onze privé parkeer oprijlaan. Dus loop gezellig even mee. Hier komt overigens ooit Klein Berlijn. Waarschijnlijk ergens deze zomer. Dus we zijn even zonder buren, maar wil de tent niet drukken. Dus even kijken. Ja, we zijn hier nu ingetrokken sinds 2 weken. En het bevalt erg goed. Het is een hele mooie winkel geworden. Het is bijna klaar, we hebben nog eventjes voor nodig. Maar we zijn wel gewoon open. We zijn eigenlijk geen dag dicht geweest. Ik hoor mijn schoonzoon altijd over een Anjou, wat is het verschil? Anjou is een fris zoete rosé. Oh, dat is ook rosé met een fris zoet. Met zo'n sprankeltje erin. Ja, nou dan neem ik een roséetje mee als man. Ja, zeker. Helpen te halen voor spieren en voor kinderen en volwassenen die lijden aan de erfelijke spierziekte FSAD. Wat ik mijn collega's zou willen aanbevelen die ook een slijterijconcept willen starten in Nederland, met gericht op de toekomst. Probeer te starten met
wat uitgesprokener concept, een specialisatie. Dat is het belangrijkste. Let vooral in het begin op huisvesting, huisvestingskosten, dat je die op een laag niveau weet te krijgen. Probeer eerst te starten in een tijdelijke locatie waar je bijvoorbeeld 3 tot 5 jaar je concept kan uittesten tegen lage kosten. En neem dat concept mee naar de locatie waar je uiteindelijk naartoe wil. Zodat je in je rijdende trein verder kan. En dat je je kosten kan, in de gaten kan houden op niveau. En niet dat je op een locatie komt te zitten waar je een paar duizend euro huur betaalt. En het jezelf enorm moeilijk gaat maken. Dat heeft mij door al die jaren heen geholpen. Met als resultaat een fantastische winkel nu. We have a lodge near Kruger Park. So we're on safari. We zijn nu een jaar verder in de nieuwbouw en wat mij opvalt is dat het klantenbestand zich nog verder uitbreidt. Wat heel grappig is, mensen die jarenlang door het straatje de helling zijn gefietst, elke dag bijna langs onze winkel zijn gefietst, niet wisten dat we hier zaten. En sinds de nieuwbouw geopend is, is het veel meer open en aantrekkelijker om dit terrein op te lopen. En daarom krijgen wij een aantal keer per week de vraag of wij hier nieuw zijn of hoe lang we hier al zitten. En als we dan vertellen dat we hier al ruim 4 jaar zitten, dan weten ze niet wat ze horen. Dus dat is opvallend. Veel nieuwe buren erbij gekregen. Dus in de 3 gebouwen die hier op het terrein zijn gekomen hebben we 250 nieuwe buren erbij gekregen. Die zie je nu binnenlopen, maar ook gewoon een simpele vraag: kan ik je bezem lenen of je steekwagen? Dat maakt het allemaal veel levendiger, veel leuker. En de nieuwe locatie biedt veel meer mogelijkheden omdat het een stuk groter is. Het is 3 keer zo groot. En daarom hebben we eigenlijk de winkel die we eerst in elkaar hadden geklapt, zeg maar, hebben we nu kunnen uitklappen en alles kunnen we nu veel mooier presenteren. Veel uitgebreidere assortimentskeuze. En proeverijen kunnen we nu in ons proeflokaal doen. De kleur die je in deze whisky ziet, dit is een bourbon. Het is een natuurlijke kleur en je ziet dat hij heel donker is. En dat komt dus doordat het op nieuwe Amerikaanse eiken rijpt. En dat maakt het allemaal veel leuker. Als we kijken naar de toekomst, wat verwacht ik dan dat er gaat gebeuren? Ik verwacht sowieso dat de wijk Rotsoord, waar wij in zitten, nog veel volwassener gaat worden. Met nog meer buren, nog meer horecaconcepten die erbij komen. Ik kijk heel erg uit naar de route die er gaat komen door het gebied heen. Waardoor je eigenlijk een constante stroom van mensen langs je winkel krijgt. En dat je echt een beetje het binnenstadgevoel hier gaat krijgen. Voor onze winkel denk ik dat wij op een goed niveau zitten qua assortimentskeuze. Dat zal niet heel extreem verder gaan uitbreiden. Maar er zullen, mezelf kennen, zullen er steeds meer nieuwe producten komen en oude gaan weer weg. Het zal bij ons altijd een beetje een golfbeweging zijn. Dat is wat ik verwacht in de toekomst. En ik hoop gewoon dat wij onze goede naam nog verder kunnen uitbreiden
nog meer bekendheid kunnen krijgen in Utrecht. Dat is wat ik hoop.